Vorige week is bij één raadslid Sylvana Simons flink aangepakt door haar collega's in de gemeenteraad van Amsterdam. Sylvana Simons wekte namelijk open en bloot de suggestie dat zwarte mensen in Nederland veel te vrezen hebben van de politie. Een belachelijke complottheorie die geen enkele basis heeft in de realiteit. Van links tot rechts was er grote consternatie over het verzonnen politieracisme van Sylvana. Zo ook bij de Partij voor de Dieren, waar raadslid Jonas van Lammeren flink maar terecht uithaalde naar de bijeen politielasteraar. Felle woorden, maar geen woord onterecht. Nou ja, volgens Van Lammeren vandaag ineens wel. Op de website van de Partij voor de Dieren heeft slappe Jonas nu ineens uitgebreid excuses gemaakt. Kom op zeg. Als er iets kwetsend is, is het wel om onschuldige politieagenten neer te zetten als koelbloedige moordenaars van zwarte mensen. Sylvana Simons heeft echt helemaal niets te klagen als mensen zich aan die bizarre suggestie storen en haar vragen om nederig te gaan zitten. Die twee zaken staan echt mijlenver van elkaar vandaan. Maar goed, bij de PVDD eten ze geen vlees en dat levert inderdaad dit soort slappe knieën op.